ZVL. Omroep ZVL. We staan in Draaibrug bij de voormalige tramremise hier op het dorp. Die is in vervallen staat en dat is een doorn in het oog van vele dorpsbewoners, waaronder Theo Buizen. Wij hebben met hem afgesproken om eens te vragen wat nou het toekomstperspectief is van deze tramremise. Het gebouw van de tramremise in Draaibrug dateert uit 1888. Dus Dat is oud. Die tramremise is lang als remise in gebruik geweest, tot de tram verdween. lang is het nog in gebruik geweest als aardappelopslag. Maar inmiddels staat het al zo'n 20 jaar leeg. Dat is doodzonde en dat hebben we ook al regelmatig aangekaart bij verschillende instanties en onder andere de gemeente. Want als gemeente ben je verantwoordelijk voor je rijksmonumenten. En daar hebben ze een hele rare regeling. Je mag een rijksmonument hoef je niet te onderhouden, maar je mag het niet verwaarlozen. Nou, mogen jullie me uitleggen wat dat het verschil is? Wat er precies gaat gebeuren met het gebouw weten we nog niet. Wel zijn er ideeën, al heeft Theo maar één duidelijke boodschap. Zorg dat het gebouw blijft bestaan. Ik hoop echt dat er nu eens wat gaat gebeuren. Er zijn bestemmingen voor het gebouw als bedacht. Ook door de gemeente. Die hebben instanties ingeschakeld om dat uit te zoeken. Prima idee. Een bed and breakfast bijvoorbeeld. Fantastisch idee. Later woningbouw is eraan gedacht. Appartementen erin maken. En dat allemaal met behoud van het karakteristieken van het gebouw. Ja. Het is niet de eerste keer dat Theo aandacht vraagt voor het onderwerp. Toch zit er weinig schot in de zaak. Je vindt jezelf een oude zeur. Omdat je daar weer staat en weer die brieven stuurt. En ze kennen me al zo lang. Want bij die tramhuisjes was het ook hetzelfde verhaal. En met andere toestanden. Maar het bloed kruipt toch weer waar het niet gaan kan. In de commissievergadering van dinsdag is de brief van Theo kort besproken. Wethouder van Oosterbrugge liet weten dat er een verzoek ligt rondom het woonbeleid in dit dossier. Meer wilde ze er niet over kwijt. ZVL. Omroep ZVL.